Ik doe mee voor de gezelligheid. En ik ben Jan uit Middelburg. Ik heb 2 keer eerder meegedaan met een andere marathon, maar voor deze marathon is het echt de eerste keer. Het is lekker weer, dus daar hebben we echt geluk mee. Ja, als je het publiek ziet, ja, dat is meer dan geweldig. Hou vol! Goed, dames! Dat duurt echt voor, ik toch. Dat is wel. Ik loop meer dan een marathon, ja. Zonnetje? Het weer, dat is fantastisch. Wie had dat gedacht? Ik niet. Nee, ik ook niet. Nee, zeker niet. Tot in de neuzen. Ja, gewoon enthousiaste mensen aan de kant. Dat geeft gewoon energie voor de rest van de tocht. Ja, er zat een steekje in mijn schoen. Waarom doe je mee? Ja, omdat ik vind wandelen heel leuk. Ik loop nu mee als rode lantaarndrager. Voor mij loopt het nu nog vlekkeloos, maar ik hoor wel dat het toch al uitgevallen zijn vanwege bladen. Ja, volgens mij zijn we toch al op 25 of zo. En hoe voelen de beentjes? Hartstikke goed, maar ik ben wel wat gewend. Prima. Hoe gaat het? Prima. Ja, doe heel plezier. Je moet er nog 10, hè? Oh, ik had er al 30 gehad aan. Dat is positief, hè? Fris en fruitig, heel familie zo. En Het is 3 kilometer op conditie en 40 kilometer doodgaan. Fantastisch. Echt heel fijn gevoel. En nu? Ja, een biertje drinken denk ik. Ja, familie is er, dus even rustig.